En opeens komt er een kijker, John, die komt iedere week kijken. En die komt aanrennen, de witte is er, de witte er is er. Ik denk, nou, dat kan haast niet. Ik ben Bas Verkerk. Ik speel al 39 jaar samen met mijn vader Gerard. Eerst op de oude locatie in Alphen aan de Rijn. En sinds 2010 nu op de nieuwe plek in Reeuwijk. Wij spelen van april tot en met september met onze oude duiven. Waar wij van de midvond en zeker de dagvond de mooiste vluchten vinden. En natuurlijk dan nog eigenlijk wat het allermooiste is, zijn de nationale vluchten. Speciaal die duiven van ons, die kunnen een heel programma van 20, 22 weken eigenlijk goed aan. En dan blijven de beste aan het eind van het jaar over. We spelen met al onze vliegduiven. Ruim 200 zijn we ermee begonnen dit jaar. Spelen we totaal wetenschap. En natuurlijk in de loop van het seizoen blijven er wel duiven thuis die gewond zijn of zo. Dus er zitten dan op een gegeven moment wel wat partners thuis als ontvangstcomité. We hadden op deze nationale chartreux hadden wij 117 duiven in totaliteit mee. Die zijn woensdag ingekorfd op totaal wetenschap dus. En nou ja, met de weersvoorspellingen die zagen er niet goed uit. En ik had eigenlijk verwacht dat het maandag zou worden. Maar op zaterdag om 6:15 klonk toch het startschot in Chartreux. Om de duiven van heel Nederland te lossen met een flinke wind mee. We hadden er zeker vertrouwen in. Want ja, we hebben eigenlijk dan zeggen we het zelf, een heel goed seizoen. Van april tot en met begin augustus hebben we op 2 weken na iedere week een eerste gevlogen. Waarvan ook natuurlijk een NPO-overwinning, een sectoroverwinning en dan nu een nationale overwinning. Dus ja, dat de conditie er was, dat zat wel goed. Alleen ja, meestal zijn de 1800 meter vluchten niet onze vluchten, maar kennelijk kunnen ze dat ook. Je hoopt altijd om ooit eens een eerste nationaal te vliegen. We zijn er verschillende keren dichtbij geweest. En nou gebeurt het. En dan zie ik de duif niet aankomen. Ik was net nog binnen om hierheen te komen. En opeens komt er een kijker, John, die komt iedere week kijken. En die komt aanrennen. De witte is er, de witte er is er. Ik denk, nou, dat kan haast niet. Toch was het geval. En Basjes kwam schreeuwend uit het hok. Maar mijn vader heeft hem niet gezien. Dus ja, dit was wel eventjes een sensatie. En dan de spanning daarna, hè? Of het zou blijven. Want ja, denk harde wind mee. Dus ja, in Noord-Holland of in het noorden kunnen er ook wel duiven vallen. Dus dat blijft altijd spannend. 'S Morgens werden natuurlijk de duiven gelost om 6:15 en dan stijgt de spanning. Maar we hadden nog een afspraak staan voor DNA-staalname met Stefan Geubel. Nou, die had zelf ook mee op de vlucht. En toen we bijna klaar waren met de DNA, samen met de zaterdaghulp Sil van Vliet. Toen bleek dat er dus in de voorvlucht al duiven aan het vallen waren van 1760 meter. Dus nou, dan hadden de duiven zo rond 5:45 moeten vallen. Nou, Stefan Geubel die vertrok. En ik wilde nog mijn laatste dingen klaarzetten. En ik was in het hok en toen onze vaste kijker, John van Laar, die hoorde ik er een roepen, er is er een. En ik draai me om en ik zie nog net over mijn hoofd dat hij valt op de valplank. En we hebben maar 1 witte mee, dus de witte die was er. En, maar ja, die was er een aantal weken geleden met bloedheet weer. En 1300 meter won ze al de 7e nationale in de sector, dus zeker geen eendagsvlieg. Dit is de 84-59-547, genaamd Tango. Tango is gekomen omdat de vader is
eigendom van meneer Dong uit China, die kocht van Nico van Noordenne. En daar houd ik hem op de hoogte van prestaties en vorig jaar ook. En toen kwam er ook zo over dat het altijd van twee kanten komt, hè? Niet van de vader en de moeder. En het gezegde is van je hebt twee mensen nodig om de tango te dansen. En vandaar dat deze op zijn Engels heet tango, dus tango op zijn Nederlands. Dus het is een kruising van een duif van Nico van Noordenne. Gekoppeld aan een dochter van onze eyecatcher, de zus van Solange, met Captain Hook, een van onze stamduiven. Ze won eerder dit jaar al de 7e nationale sector 2 van Vierzon tegen 7.500 duiven. Toen was het bloedheet weer en een lage snelheid. Ze was ook vroeg van de eerste testvlucht van Roosendaal. En ook nog een keer 1 op 100 van Melun, 400 kilometer. Dus van 60 tot 620 met lage snelheid en met hoge snelheid. De duif gaat nu naar het kweekhok. Dus die gaat echt niet meer vliegen. Dus hopelijk in de toekomst hebben we misschien nog weer eens een witte duif die vroege prijzen gaat winnen. De duivenwens voor de toekomst voor de Nederlandse duivensport. Ik denk dus dat het groter moet en dan bedoel ik dus meer nationale vluchten. En dat betekent niet dat iemand zijn clubspel, zijn kringspel of afdelingsspel over moet geven, maar dat het een toegevoegde waarde is, een nationaal spel. En zoals de Belgen, die kunnen 36 nationale overwinningen halen. Nou, dat is misschien wel een beetje heel overdreven, maar de ene keer zit de wind voor die goed en de andere keer zit de wind voor die goed. En zo komt iedereen aan bod. En dat is met 1 of 2 nationale vluchten in een jaar. Ja, ben je natuurlijk afhankelijk hoe het die dag is qua wind en weer. En dan moet je weer een jaar wachten. Dus ik zou voorstander zijn voor meer nationale vluchten. Ik ben het helemaal met hem eens en ik ben ervan overtuigd, als je dus meer van die totale lossingen hebt, dat die duiven veel beter leren. En dat vind ik ook met de jonge duiven. De duiven moeten leren. Ze leren er niet meer uit te gaan. Dat ondervinden wij zelf ook. Maar de duiven moeten meer grote lossingen meemaken. En dan verspelen je ze later niet meer ook. De toekomst van de duivensport zie ik denk ik anders als meerdere personen, zeg maar. Ik denk dus juist dat je iedereen het spel moet geven wat ze graag willen. En dat betekent dus wel een uitgebreid programma voor de Vitesse, voor de midvond, voor de dagvond, voor de vond en zeker voor de jonge duif. Alleen het wordt nu allemaal kleiner gemaakt omdat we het allemaal in kleine clubs willen houden. Maar ik zie het eigenlijk meer van die clubs doen bijvoorbeeld, de Vitesse doet iedereen, iedere vrijdag. En de midvond is op donderdag in bepaalde inzetlokalen. En de dagvond en de overnachtvond gaat allemaal naar de NIC's. En zo creëer je wel genoeg spelvreugde en spelmogelijkheden voor de diverse disciplines. En ik denk zelf niet dat de toekomst is een afgeslankt vliegprogramma.